Het Rijk wil de plan voor een zware stroomkabel onder Schiermonnikoog troszetten. Dat had demissionair minister Sophie Hermans van Klimaat en Groene Groei bekendmaken in een overleg met noordelijke bestuurders. De minister luchtte haar plan van een beetje in Hornhuizen in Greensloon. Daar is ook verslagjouwer Onno Valkena. Onno, waarom kwam de demissionair minister Joodkrekt in Hornhuizen om haar besluit uit te luchten? Nou, hier vlakbij Hornhuizen, onder Waardzeediek. Dit is de plek dat die hele zwiere stroomkabel, die van Oud-Eiland Schiermonnikoog komt, online komt. Dat is tenminste de bedoeling van het tracé. Ja, en met het tracé ben een heel soort mensen die hadden moeite mee. Want die stroomkabel die moet naar de Eemshaven. De Eemshaven leidt ik on zee, 30 kilometer verderop. Dus er zijn heel soort mensen die snappen niks van dit plan. Die zeggen van, doch dan dat hele traject toch zee. We hebben verschillende routes onderzocht. Er is geen van de routes die helemaal 100% ideaal is, dat realiseer ik me. Maar je zoekt uiteindelijk naar een route die, ook al heeft het nadelige effecten, maar als je manieren hebt om die nadelige effecten zoveel mogelijk op te vangen, om dan die keuze te maken. Noordelijke bestuurders en belangenorganisaties gaan het hele proces lang volhouden dat ze de route onder het eiland binnen. Hoe kwam het besluit van de minister bij haar binnen? Nou, noordelijke bestuurders, maar ik meesken van LTO, de boerenorganisatie, van natuur- en milieuorganisaties, die vinden allereer dat het tijd wordt dat het Nederlandse regering gewoon een keer plan uit voor de Waardzee kiest en tien nieuwe projecten die Waardzee skeer ondoggen. Nou, en dat geldt denk ik nog wel het meest van de burgemeester van Schiermonnikoog, van Ineke van Gent. Dat vind ik zeer teleurstellend. Dat geldt eigenlijk voor de hele regio. Omdat wij als regiobestuurders hebben gezegd dat wij liever de tunnelvariant nu spoedig uitgezocht willen zien. En daar ook op willen koersen. Maar zij zegt we doen de en-en-route. Dus en Schiermonnikoog en de tunnel. En dat vind ik wel echt heel jammer. Ik baal er ook wel behoorlijk van, eerlijk gezegd. Maar het boodschap wat zij brengt en dat... Ik zou dat in het naai, daar staan wij echt heel oors in. En het is wel, wat dat betreft wel duidelijk, hè, wij komen vregen. Wezenlijk maar helder wat er barren zal tot onder simmer en daarna. Nou, daar is nou heel helder in. Dus wat dat onbelangrijk weten wij wat de insteek van het Rijksregeren is. Dat wij het er net minjes binnen op beziekjes om dat op te keren of oors van elkaar te krijgen, dat moet duidelijk wezen. Daar zei dezelfde minister dat ze voor de verkiezing geen beslissing nemen kan over de gaswinning bij Tenaat. Waarom doet ze dat in dit dossier wel? Nou, de minister zei van de energietransitie, die kan ik net on hold zetten. Er zit geen pauzeknop op. We moeten terug, we hebben meer energie nodig. Dit is in het belang van heel Nederland. Het is aan mij, vanuit de bestuurlijke verantwoordelijkheid die ik heb, als we kijken naar de energietransitie waar we een aantal jaar geleden mee begonnen zijn en die ook nog lang niet klaar is, dat we wel stappen blijven zetten. En de aanlanding van wind op zee hoort daarbij. Ik moet een aantal stappen zetten in deze procedure. Nou, en één daarvan is besluiten wat wordt nou de route waarmee we de stroom van die windmolens op zee straks gaan aanlanden aan land. Ja, de minister zet dat plan dus terug. Wanneer moet de eerste schep de groen in? Ja, na weekend dan zal mogelijk de Tweede Kamer hier nog over praten. Die moet ik nog besluiten van wat wel of net controversieel is. Maar als hier in de Tweede Kamer stiepen voor is en juridische procedures dwar je net al te lang, dan zou de eerste scheppen in 2028 de groen inkennen. Ja, en dan komt hier op het lutje wat, Boppen, Grun, echt een zwiere stroomkabel. Toch het eiland Schiermonnikoog, toch het Waard en ik toch 30 kilometer landbouwgebied. Duidelijk. Verslagjouwer Onno Valkena, dank u wel.